Dit jaar besteedt de vogelhelling 40 jaar. En krijgt nou is er zwaar over de financiën en de toekomst van de opvang. Een tredde van de inkomsten komt van donateurs. Maar in 2014 wie dat al minder en ook dit jaar zocht dat er net goed uit. We gaan weer achteruit met het aantal donateurs en het geld wat binnenkomt. En dat is ook wel wat te verwachten. We hebben ook wel wat een vergrijzing in ons bestand. Maar dat is wel helaas, want het aantal beesten neemt wel toe. En daar stiet dus geen oren het afname van het geld. En ja, dat biedt elkaar. Cinema wil Takamier graag de bestaande kooien van de beesten opknappen of nieuwe aanschaffen. Omdat er zoveel beesten in zitten, dat er zoveel druk op de vogels en op de kooien plak vindt, dat die kooien het onderhoud nodig. En daar ben natuurlijk uiteraard een producenten mee gemoeid. Dus daar ben we nou ik druk met wanden om te zien dat we geld binnenkrijgen om dat varken te maaien. Want ja, wij had net. De werkzaamheden kost je zo'n €40.000. Er moeten dus meer inkomsten komen. Daarom wordt nijtocht door een eigen dijopvang van mensen met een beheining. De vogelhelling wil ook dat gemeenten in Noord-Nederland een bijdrage leveren. Ik vrees je net om de hoofdprijs, absoluut niet. Maar ik zou het zo fijn vinden als er een structurele bijdrage is van de gemeentes waar uw beesten bij komen. En dat binden nogal wat. Er loopt 10 ambulances in uw regio's. Dus het gaat best wel om een prottengeld, maar niet per gemeente een protte. Elk een beetje en dan mij hoorde dat een hele protte. En dan denk ik dat maar toch mogelijk wezen. Al met al moet de jubilerende vogelhelling als organisatie zakelijker worden. Om ook de komende 40 jaar terug te komen.